We zijn vandaag in Zierikzee, waar Tom een helikoptervlucht gaat maken en zelfs mag besturen. Voorafgaand aan zijn vlucht was hij aardig gespannen, met name door de harde wind die over de Zeeuwse eilanden woei. Ik vind het heel spannend. Ik heb hoogtevrees altijd gehad. Om nu in één keer een helikopter omhoog te gaan. Het zijn geen vlinders in mijn buik, maar er zijn nog helikopters in mijn buik. Ja, ik heb zeker last van hoogtevrees. Vroeger vond ik het al eng om ook maar op een paar meter hoogte te staan. Op een dakje van een keuken of wat dan ook. Ik vond het hartstikke eng. En nu gaat het wel een eindje hoger. En met deze wind, het zuist hier om deze loods heen. Ik vind het heel spannend. Echt heel spannend. I used to think that I could not go on. And life was nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm leaning on the everlasting arms. If I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. See, I was on the verge of breaking down. Sometimes silence can seem so was echt kicken, zo kicken, ja. Oh, ik sta nog steeds eigenlijk een beetje te trillen op mijn benen. Ik vond het ontzettend spannend, vooral toen we de lucht in gingen. En je zit in zo'n klein kastje en je voelt je zo klein in het enorme luchtruim. En toen mocht ik dus zelf even sturen. En het is zo kwetsbaar. Als je heel iets naar rechts gaat, gaat de helikopter net naar rechts. Het is echt een unieke ervaring. Echt geweldig. Ik heb mijn hoogtevrees overwonnen.